deze kant op. Dan kun je makkelijk een pirouetje maken. Hè? Mama, zullen zagen? Nou, mama moet er even aan denken. Mama staat ook op schaatsen, maar ik heb wel de camera in mijn handen. Nou, nee, jij moet niet aan mama komen. Ik sta op schaatsen, hè? Niet aan mama trekken. Nee. Staan. Niet zo schreeuwen, joh. Wel.